Welcome dames en heren, tweeling. This is your lezing for the month of January. Alright, tweeling, in the month of January there is some sort of a issue in a corporation institution. Sommige van jullie kunnen achterkomen dat iemand in a corporation institution had created some sort of a disillusion situation. Sommige van jullie mensen komen achter dat een groep van mensen was aan het collecten van geld dat was niet van ze. Deze mensen have some sort of a news of concern come. Sommige van jullie komen achter dat iemand is in de ziekenhuis of iemand is niet gezond, oké. Misschien deze persoon gaat in de ziekenhuis, oké. Dus we zien verdriet voor een weeskaalvrouw of een ramvrouw. Verdriet voor deze persoon. There is some sort of a verandering. Omdat mensen is nou achtergekomen iets over deze vrouw. Dus voor sommige van jullie, als je vrouw is een ram of een weeskaal of een Leo, some sort of a transformation and verandering come up for deze person. Then we have the energy of jullie tweeling. Je vader gaat je in plaats zetten in een zaken. Some sort of a problematic situation surrounding je moeder en je vader. Je vader gaat je zetten as the management of zet je in a better position. Okay. There is definitely some sort of a ziekte. Als sommige van jullie zijn ziek, het komt goed uit. Ik zie, daar is een problematische situatie met some sort of a ziekte, oké. Mensen is nou van op de hoogte wat een boodschappenvrouw heeft gedaan. Een boodschappenvrouw samen met een maagman heeft heel veel geld opgelikt, oké. Huge problem voor een boodschappenvrouw en een maagman. Mensen nou komen achter dat de boodschappenvrouw had de geld, oké. Sommige van jullie tweeling gaat even iemand op je werk vertellen dat hij of zij moet echt zichzelf checken. Dat betekent dat ze moet zichzelf echt goed bekijken, omdat hij of zij is niet goed bezig, oké. Dus ik zie zorgen voor een man en zijn familie. Mensen is nou achtergekomen iets over een man en zijn familie. Voor sommige van jullie tweeling iets over je schoonfamilie komt uit boven water en je bent echt gestuurd van wat je hebt gehoord. Some sort of a contractual overeenkomst waar mensen hebben heel veel geld opgenomen, opgelegd, wordt gezien. En mensen nou staan stevig in de schoenen, corporations staan stevig in de schoenen, dat de mensen moeten dat geld even terug. Een huge beoordeling voor een Scorpion jong meisje. Een Scorpion jong meisje heeft iets gedaan dat was niet door de boog. Voor sommige van jullie is een Scorpion, sommige van jullie is een Leo, sommige van jullie is een waterman, sommige van jullie is een stier. Dat heeft iets gedaan dat was niet door de bocht, oké. Dan op het eind van de maand komt jullie in heel veel geld. Heel veel geld. Dus jullie, de geld zit in de 6 house en de 12 house en de 4 house. Oké. Heel veel van jullie is zoiets als je geld is verspreiden. Whatever is aan de hand. Je geld is helemaal verspreiden. Oké. Dus een ram, een Leo en een boodschappenperson is nou in problemen. Jullie tweeling komt daaruit. Mensen hebben nou gezien wat deze mensen heeft gedaan. Heel veel van jullie zegt tegen een Leo-vrouw en haar man of een maagman en zijn vrouw dat ze moet echt zichzelf even goed bekijken wat ze heeft gedaan. Oké. Deze mensen hebben iets gedaan dat was niet door de bogen. Destroyed, oké. A weeskaal person en een waterman is now destroyed. A weeskaal, a scorpion, a waterman is now destroyed. Mensen is nou van op de hoogte wat deze mensen heeft gedaan. Putting on a show. Dat heeft mee te maken met een scorpion en een crave. A scorpion and a crave create some sort of a illusionary situation. And now, ze wordt gepakt daarvoor. Dus tweeling, blijf uit de buurt. Het is niet je probleem, oké? Dus jullie tweeling zijn on
interested in een boodschappenvrouw. Jullie tweeling is zoiets als, weet je wat, als je wil een huis, als je wil, neem het. Ik ben hier, ik heb geen meer interesse in u en deze issue, deze situatie. Je gaat weglopen van een boodschappenperson, dat heb je opgelegd. Dus tweeling, as there was some sort of a conflict tussen u en je partner dat is een Crave of een Leo of een Weeskal of een Ram, jij krijgt de house, oké? Dus there was some sort of a conflict in situatie en jullie tweeling have some sort of a conflict surrounding een situatie met de house as het heeft mee te maken met een Ram, een Weeskal, een Leo, een Crave, een boodschatter, jij eindigt met de house. Oké, dus iemand kan je helpen om dat te doen. Dus hier heb ik gezegd, sommige van jullie gaat weglopen van een situatie, especially jullie dat have issue met je vrouw of je man, dat er is issue thuis en jullie tweeling gaat besluiten om weg te lopen, maar iemand gaat jullie tweeling helpen om je huis terug te krijgen. Dus voor bijvoorbeeld, je bent getrouwd en je vrouw wil moeilijk doen, oké? Er is iemand in een corporation institution dat gaat jullie tweeling helpen. Teken een Ram, teken een Weeskal, teken een Leo, teken een maagman. Om je eigen huis, je eigen property terug te krijgen. Dus dat is zeer positief. Dus verdriet is hier voor een boodschapper person. Of een Ram person. Oké, een tweeling. Verdriet is hier voor deze person. Het is niet voor jou. Heel veel van jullie dat hebben een vrouw dat is een stier. Probleem voor deze stier en haar man. Oké, deze maagman dat heeft some sort of a relatie met een boodschapper. Deze boodschappervrouw recognize dat deze maagman have some sort of a issue with iemand anders of in a connection met iemand anders. Jullie tweeling krijgt some sort of a new start met je geld en dat klopt. Geld is in de 4th house, geld is in de 6th house en geld eind je op in de maand van januari. Oké, dus dat is goed. Nou, echt, mensen nou recognize wat een boodschappervrouw heeft gedaan. Hoe een boodschappervrouw krijgt some sort of a new start. Mensen is nou van op de hoogte en have evidence dat een boodschappervrouw heeft heel veel geld opgelegd. En hoe een boodschappervrouw had some sort of a new start. Jullie tweeling komt daarachter. So some sort of a offer. Mensen nou recognize wat de family deed. Mensen recognize dat de family zit heel veel geld op te leggen bij falte contractual overeenkomsten te creëren en had heel veel geld opgelegd. Mensen is nou van op de hoogte en have evidence daarover. Verdriet is hier voor een Crave en een Scorpion. Mensen is nou van op de hoogte dat de Crave en een Scorpion have heel veel geld opgelegd. Mensen have inzicht om hoeveel geld een Crave en een Scorpion een huge beoordelen. Een Crave en een Scorpion geheim is nou uit. Tweeling, je blijft over met je geld. Oké, dus mensen dat kom je te extort of profiteer van jou. Dat gaat niet lukken omdat je blijft over met je geld. Namaste, tot volgende keer.